Ja, hoewel je de wedstrijd wel gewoon controleert, creëer je eigenlijk nog te weinig, denk ik. Met de mogelijkheden die er wel lagen. Nou goed, dan kom je 1-0 achter, uit het niets eigenlijk. Nou ja, daarna heb je die onderbreking en dan kom je bij elkaar en dan probeer je het allemaal iets anders neer te zetten. Iets meer diepgang te pakken. En, goed, daarna zie je wel dat we zeker na die onderbreking de eerste helft ook wel gewoon een betere ploeg zijn. Ondanks dat we, zonder dat we echt heel veel kansen afdwingen. Maar ja, als je kijkt hoe we dan de tweede helft, zeg maar. Zeker naar het einde toe, op het moment dat we wat opportunistischer gaan voetballen. En je ziet hoeveel kansen we dan creëren, dan is het eigenlijk ongelooflijk dat je hier uiteindelijk met 2-1 verliest. Wat deed MVV echt beter? Kansen afmaken, ja. Simpel. 13 hoekschoppen volgens mij is gehad. Ja, ontelbaar veel kansen. Hoe kan het dat de effectiviteit dan ontbreekt? Ja, dat weet ik niet. Weet je, het was een paar keer ook gewoon echt ongelukkig, denk ik. Dan moet je eigenlijk net een klein beetje geluk hebben dat zo'n bal goed valt. Een aantal keren zijn het gewoon goede kansen en die moet je nou gewoon afmaken. En weet je, de ene wedstrijd lukt dat wel en dan schieten de vlieger van de 12 6 binnen. Ja, zo'n wedstrijd als vandaag, dan blijkt op een gegeven moment alles tegen te zitten. Op een gegeven moment Anthony die bal nog aanraakt. Als hij dat niet doet, zit hij volgens mij ook gewoon. Dus dan kom je sowieso al sneller op 2-2 en dan krijg je toch een andere wedstrijd, denk ik, nog weer. En ja, weet je, het viel allemaal net verkeerd. Nou, is dat het dan vooral vandaag? Vond je de Graafschap niet af en toe gewoon ook wat onzeker, ongelukkig daardoor? Ja, dan heb ik gezegd, weet je, het was wat dat betreft gewoon wat ongelukkig. En het viel net wat verkeerd af en toe. Weet je, ik denk dat we wel strijd hebben geleverd, zeker eind tweede helft. Alleen net, wat ik zeg, over 90 minuten was het misschien wat dat betreft net te weinig. Ja, wat kan je dan nu zeggen na deze wedstrijd over de seizoenstart van de Graafschap? Ja, weet je, voor de wedstrijd concludeerden we het eigenlijk een beetje. Weet je. Het is ook wel de voetballerij. Op het moment dat je zo'n wedstrijd nu thuis wint, heb je een fantastische start. Verlies je hem, dan is het ook meteen dramatisch. Weet je. Er zit ook niet zo heel veel tussenin wat dat betreft. Dus, ja, weet je, het is wat dat betreft gewoon een slechte start. We hadden op meer gehoopt, we hadden meer verwacht. Misschien ook wel meer verdiend. Maar ja, goed, dit is zo'n wedstrijd als vanavond ook en vorige week zeker. Weet je, dat geeft wel stof tot nadenken. En, daarin liggen denk ik wel genoeg verbeterpunten nog voor ons. Wat moet er beter? Nou ja, weet je, ik vind zelf, zeker in dit soort thuiswedstrijden, mag er wel iets meer strijd komen. Dan af en toe maar iets meer opportunistischer, iets sneller. Iets sneller die lange bal. Weet je, we willen het graag van het voetbal hebben, maar op het moment dat je merkt dat het even niet loopt of even niet wil, zeker in dit soort thuiswedstrijden, dan gooi je maar lang, ga maar opportunistisch spelen, gooi de beuk erin en krijg je publiek erachter. Weet je, en dan kun je van daaruit altijd nog weer gaan voetballen. En ik denk dat we daar wel iets meer afwisseling in kunnen brengen.